Welkom bij Vogelen met Limosa. Ik was het weekend op de Zuidpier bij IJmuiden en dit jaar getijden de place to be voor zeevogels. En kijk, daar komt al de eerste, een volwassen jan van Gent. Helemaal wit met zwarte vleugelpunten en een gelige kop. Een geweldig grote zeevogel die net als de grote meeuwen verschillende jaarkleden kent. En dit is een subadult, dus bijna volwassen. Heeft nog zwart op de vleugels, maar is al flink naar het volwassen kleed gekleurd. Ze doen er net als de grote meeuwen een jaar of vijf over om het volwassen kleed te bereiken. En hebben dus verschillende stadia van kleden. Hier komt een tweede kalenderjaar. Die is dus vorig jaar geboren. Is nog donker, maar krijgt al zwarte vleugelpunten en wordt al lichter in zijn kleed. Het was erg moeilijk om ze scherp te krijgen. En dit is een heel gek beest. Het lijkt wel een negatief van een Jan van Gent. Ik heb nog nooit zoiets eerder gezien. Het lijkt er eigenlijk op dat het een jong is dat naar volwassen kleed aan het kleuren is, maar dan last heeft van het verschijnsel leucisme. Dat betekent dat zwarte veren wit worden. Want hij laat het precies zien op de vleugelpunten waar bij de volwassen Jan van Gent het kleed pikzwart is. Jan van Gent broedde op rotskusten en eilanden in de noordelijke Noordzee en Atlantische Oceaan in enorme groepen. Maar ze hebben dit jaar erg veel last gehad van vogelgriep. En in de winter dan overwinteren ze aan de kusten van de Atlantische Oceaan. En in het najaar is de beste tijd om ze voor de kust te zien van Nederland. Dit is een mannetje zwarte zeeëend. We hebben één keer eerder zwarte zeeënden gezien bij Vogelen met Limosa 6, maar dat was niet best materiaal. En dit is een mannetje, gitzwart met een oranje snavel, met een knobbel erop. Het vrouwtje is meer bruin antraciet en heeft een lichte hals en een tweekleurig kop. Dat kon je wel goed zien op dat vorige filmpje waar ik het net over had. Maar meestal zie je zwarte zeeënden als een hele lange sliert vlak boven de horizon in een noodgang naar het noorden of het zuiden vliegen. En heel af en toe heb je geluk dat er eentje dichtbij onder de kust zit. En deze zat in de luwte van het havenhoofd en die konden we heel goed observeren. Zich uitgebreid aan het poetsen. Zwarte zeeënden die broeden aan de oevers van meren en rivieren in de taiga van Scandinavië, Rusland en ook wel Schotland en IJsland. En die overwinteren op zee, ook in het Nederlandse deel van de Noordzee. Een jaar of 50 een enorme groepen van tienduizenden exemplaren. Dat schijnt behoorlijk af te zijn genomen, maar ja, als je op de Zuidpier staat met het juiste weer, dan kun je vaak nog zo'n lange sliert aantreffen en dan heb je ook zeker kans op een zwarte zeeëend dichtbij. De zeepier van IJmuiden steekt bijna 3 kilometer uit, dus dat is een hele goede plek om ze van dichtbij te zien, de zeevogels. Dat was het, tot de volgende keer. Dag!